Oké, de struggle van de belichting is real. Ik ben vandaag een beetje opgeschoven, want als ik recht voor mijn raam zit, kijk, zie je het? Er is fucking veel zon. Vandaag heb ik voor een beetje sfeer gezorgd en heb ik daar een donut gezet. En daar staat Pikachu aan Mewtwo. Oké, vandaag ben ik precies een beetje donkerder. Ik bedoel niet van kleur, maar lipstick, kledij, omdat we het over een heel donker thema hebben. Borsten! Today we're gonna talk about boobs, guys. Niet hoop, maar ik ga mijn tieten niet tonen of zo. We gaan het over iets heel anders hebben. Weet wel, veel meisjes zijn niet blij met hun cupmaat. Het is te klein of voor sommigen zelfs te groot. Like, what the fuck, waarom zeg je dat je borsten te groot zijn? Ja, maar hij kunt tenminste op je buik slapen. Ja, oké, maar ik wil ook grotere borsten. En dus voor mij, aan alle meisjes die grotere borsten willen, zijn er natuurlijk oplossingen. Waarom maak ik daar een video over? Wel, ik heb zelf zitten denken, moest ik scrollen op YouTube en kom een video tegen voor grotere borsten te krijgen. Dan zou ik daarop klikken. Omdat ik iemand ben die niet tevreden is met mijn cupmaat. Zoals bijna al de rest van de meisjes. En dus uit benieuwdheid alleen al zou ik klikken. Dus dacht ik van ja, waarom daar zelf geen video over maken? En dus heb ik een beetje research gedaan. En natuurlijk ja, meest snelste oplossing. En natuurlijk ook de duurste is een borstvergroting. Maar omdat we daar waarschijnlijk allemaal het geld niet voor hebben. Misschien sommige bitches hier wel, maar ik dus niet. Heb ik dus verder gezocht. En er bestaan dus nog veel meer andere manieren blijkbaar. Natuurlijke manieren. Een voorbeeld bijvoorbeeld. Wat fuck. Onze borsten groeien door oestrogeen. Dat is iets dat elk meisje bezit normaal. Denk ik toch? Waar zit er natuurlijk oestrogeen in? In de pil. Dus veel meisjes pakken de pil voor grotere borsten te krijgen. Is dat een belachelijk domme reden voor de pil te beginnen pakken? Ja. Daarom ben ik hier vandaag met nog alle andere manieren voor grotere borsten te krijgen. Zoals ik al zei, niet veel meisjes zijn blij met hun borsten. Of ze zijn te groot, of ze zijn te klein, of ze zijn driehoekig, of ze zijn achthoekig, of ze zijn cilindervormig. En dat is niet goed. Veel meisjes zijn aan het zeggen van, mijn ene borst is groter dan mijn andere. Ja, daar moet je ten eerste al niet mee inzetten. Ik heb dat overal opgezocht. Dat is bij elke vrouw zo. Geen enkele borst is even groot. Iedereen heeft verschillende borsten en niemand is symmetrisch gemaakt. Niet alleen op vlak van je borst, maar gewoon alles. Iedereen is asymmetrisch. Dus we zijn allemaal mislukt, mensen. Dat moet ik je zeggen. Niemand is perfect. En dus ja, hoe komt dat onze borsten groot of klein zijn? Eigenlijk is dat vooral door erfelijkheid. Do you have small tits? Blame it on your mom. Mama, I cake? Nee, het is niet waar. Het is wel waar. Wat zeggen veel mensen natuurlijk dat er een goede tip is. En wat dat ook waar is. Oefening doen. Door eigenlijk spieroefening te doen. En een beetje je borstspieren te trainen. Kan het al heel verschil maken. Ze gaan daarom niet groeien. Bij sommige mensen wel, bij anderen niet. Kijk naar venten. Venten hebben soms grotere borsten dan ons. En dat is omdat ze elke dag in de gym zitten. Dus als je oefening doet, kan dat al een groot verschil maken. Het is trouwens ook heel goed voor geen hangborsten te krijgen. Dus wat kun je allemaal doen? Je kunt push-ups doen. Je kunt zo dat oefeningsje doen. Ik ga dat even voortonen. Dat is gewoon. Je moet zo hard doen, weet wat, je gaat dat hier wel voelen, zo hier. Als je hier iets voelt, is het goed. Als je dat elke dag even doet voordat je gaat slapen, ga je misschien na een paar maanden iets van verschil merken. Maar ik zelf ben er natuurlijk te lui voor. Haha. Voor de echte liefhebbers die nog meer oefening willen weten, je kunt het altijd opzoeken. Maar hier in de beschrijving heb ik ook alvast een linkje gezet met oefeningsjes die blijkbaar helpen volgens een bepaalde site. Wat dat er blijkbaar ook heel goed helpt, is massage. Dat heb ik ook wel al veel gehoord. Als je forever alone bent zoals ik, doe het gewoon bij jezelf elke avond dat je in je bed ligt. Doe een beetje je spieren en masseer je borsten een beetje. En anders, vraag het aan je vriendje. Ik denk niet dat hij daar iets op tegen gaat voor je borsten te masseren. Zeker niet. De jongen gaat dat kapot leuk vinden. Tip nummer 2. Volgens veel sites, maar echt veel sites, zouden kruiden helpen. Like, what the fuck? Ik geloof het ten eerste niet. Want als ik kook, doe ik meer kruiden in mijn eten dan eten. Alles. Als ik één iets maak, doe ik daarin kipkruiden, barbecuekruiden, lookpoeier, dragonkruiden, Provinciaalse kruiden, tijm, kak. Alles. Ik doe van alles van kruiden in mijn eten en het helpt niet. Kun je mij dat uitleggen? Oké, natuurlijk, ik heb dan een beetje verder opgezocht. En het is dus geen peper en zout en nootmuskaat dat je moet eten, maar een specifiek kruid genaamd fenugreek. Fenugreek is een plant uit de vlinderbloemfamilie. De plant wordt ook wel fenugreek of Grieks hooi genoemd. De plant wordt toegepast als keukenkruid, komt oorspronkelijk uit Mesopotamië. What the fuck is fenugreek? Ik weet het echt niet. Ik heb dus een beetje verder gewikipediaat en wat heb ik dus gevonden? Blijkbaar wordt dat gebruikt in de Indische en Pakistaanse curry, Arabisch brood en gebak en in Afrikaanse vlees en vis. If I'm wrong, just blame Wikipedia. Het is niet ik die zegt dat dat waar is, het is Wikipedia. En Wikipedia heeft mij door heel mijn middelbare schoolcarrière geholpen zonder buizen, dus het zal wel kloppen zeker. Waarom zou die shit nu precies helpen voor grotere borsten? Op internet staat er dus blijkbaar dat dat hormonen bevat die gebruikt worden bij
borstvoeding. Dus als je dat eet, gaan je lichaam denken van, oh my god, ik moet melk geven. Dus gaan je borsten groeien. Maar weet wel, vrouwen die borstvoeding geven hem echt joekels. Fenugreek laat ons lichaam dus denken dat we melk moeten produceren. It's just a prank, bro. Ja, wat helpt er nog allemaal natuurlijk? Tip nummer 3. Venkel. Halleluja. Venkelsoep is zo lekker. Maar helpt dat tegen grote borsten? Venkel, als je dat niet kent, dat is dus eigenlijk gewoon een van de lelijkste groentes dat er bestaat. Dat is gewoon een bol met een paar stokjes op. En van smaak is het ranzig. Het smaakt naar anijs. Of dus beter bekend als drop. Ugh. Drop, sorry. Sorry naar alle Nederlanders, maar dat is echt niet lekker. Liever kak in mijn bek. En dus ja, venkel of venkelzaadjes zouden dus ook helpen. Het is een pure marteling, maar ja, we doen alles voor grote borsten te krijgen, hè. En blijkbaar stimuleert venkel ook het oestrogeen. En ik heb er al over gepraat, so you know what's up. Haha. Ja, als we dan toch in de groentecategorie zijn, komen we direct al bij de vierde tip, zeker? Ja, tip nummer 4. Wortels. Ja, geen zever, echt waar. In wortels zit er blijkbaar te veel oestrogeen, wat dat ervoor zorgt dat dat ook gaat groeien. En ja, dat zitten we weer in hetzelfde verhaal. Maar natuurlijk, als je toch een van die dingen moet kiezen, zou ik wel wortels aanraden. Want ik weet zelf, wortels is voor veel meer dingen goed dan voor grote borsten te krijgen. Door wortels word je blijkbaar ook rapper bruiner in de zon. Als je buiten loopt, ga je rapper bruin of zo. Wat doet dat nog allemaal? Dat is ook heel goed voor onze ogen, zowel op 2 manieren. Uw zicht wordt er blijkbaar scherper van, dus je gaat beter zien of scherper zien, weet ik veel. En blijkbaar kunnen uw ogen soms een beetje verbleken of zo, weet ik veel. Dus als ik dat ga eten, ik heb nu redelijk helderblauwe ogen. Maar blijkbaar als ik dat ga eten, gaan die misschien nog bleker worden. Dus dat gaat super mooi zijn. En wortels zijn natuurlijk ook echt lekker. We spreken hier wel over rauwe wortels. En dus geen wortelpuree, geen wortelpuree spelletjes. Shout-out naar Mathies, nee. En dus ook geen gekookte wortel of wortelsoep. Maar echt rauwe wortels. Dat is natuurlijk ook altijd lekker. Ga je nog naar school en eet je altijd koekjes in de speeltijd. Pak je een paar wortels, skaalt dat thuis of skaalt dat niet, weet ik veel. Pak dat mee in een doosje naar school. Eet hij wortels in de speeltijd. And your boobs and your eyes will get better. Haha. Ja, en wortels. Natuurlijk moet je niet denken als je ene wortel eet dat je kutmaat 3 keer groter gaat worden of zo. We spreken hier echt over lange tijd. Like 3 jaar en 6 pakken wortels per dag. En dan ga je misschien iets merken. Om dan over te gaan naar tip nummer 5. Wat dat ook een eetbaar ding is. Rode biet. Dat is echt ranzig. Behalve in appelsap. Ik heb ooit appelsap gedronken met appel en rode biet. En dat was super. Oké, no one gives a fuck. Rode bieten. Ja, wat zeggen ze daarover? Dat bevat blijkbaar kapot veel ijzer. Wat dat blijkbaar iets doet met het libido van de vrouw. Waardoor dan de borsten ook zullen groeien. Kijk, ik ga eerlijk zijn. Ik geloof echt niks van alles dat ik al verteld heb tot nu toe. Het is allemaal pure bullshit. Volgens sommige sites zou gezond eten ook helpen. Of gewoon eten in het algemeen als ik het lees. Wat zou er nog allemaal helpen? Veel fruit eten. Soja eten. Melkproducten. Vlees met veel proteïne. Dat lees ik wel op veel dingen. Noten, wijn, seafood en fucking erwten. Ja, dus als je gewoon veel eet in het algemeen, ga je wel grotere borsten krijgen. Want ik denk dat ik zo net bijna heel de voedseldriehoek heb opgesomd. Guys, dat klopt niet. Want ik eet kapot veel. Verklaar mij dat. Ik eet kapot veel. En groeien ze? Nee, ze groeien niet. Dus het is bullshit. Internet. What the fuck you doing? Ja, blijkbaar bestaan er ook pijlen en crèmes. Maar kijk, dat is zo van die shit op tv. Van Bella, je krijgt een tweede crème gratis. Bella, je krijgt een kind erbij. Oh. Dus ja, dat geloof ik eigenlijk ook niet. Als ik eerlijk mag zijn, dat is zelfverspilling. Pure bullshit. Als jij dat getest hebt en het werkt, laat het mij gerust weten. Dan ga ik dat gewoon doen. Yes, I'm judging. Maar natuurlijk, in plaats van dingen te eten die het zouden stimuleren, kunnen we ook een paar dingen laten. Er zijn een paar tips die het groeien gaan verbeteren. Maar ik vind dat ze eigenlijk in het algemeen wel het leven gaan verbeteren. Ten eerste, stoppen met roken. Yes! Bitch. Sorry naar alle mensen die roken. Kijkers ook als jullie roken. Ik heb nog altijd evenveel liefde voor jullie. Maar roken vind ik gewoon stom. Sorry. Noem ik je 1 voordeel aan roken. Je mag het hier in de comments zetten. En als je zegt van ja, voor mijn stress weg te doen, dat zit gewoon tussen je oren. Het is omdat je zodanig veel denkt van als sigaretten doen mijn stress weg, dat je het gaat geloven en dat je stress uiteraard ook gaat weggaan. Dat is wat ze doen met veel pillen bij oude mensen. Zoek dat ook maar op. Oké, sorry voor mijn uitbarsting, maar dat is dus mijn mening over roken. Don't do it. Oké? Dus roken laten. Ja, natuurlijk ook drugs laten. Stop met drinken. Stop met koffie drinken. En ik ga eerlijk zijn, ik heb daar wel al veel over gehoord. Dat mij dat wel al veel mensen gezegd. Het kind dat uw borsten kleiner worden van koffie. En omdat ik dat dus al van zoveel mensen heb gehoord, zeg ik van ja, ik ga dat een keer opzoeken. En blijkbaar is er een Zweedse studie die aantoont dat uw borsten wel degelijk kleiner kunnen worden als je dagelijks 3 kopjes koffie drinkt. Maar het vermindert dan wel de kans op borstkanker. Dus guys, keep on drinking koffie. Echt waar, blijf koffie drinken. Fuck de haters. En als laatste hebben we dan nog
De verklaring waarom dat ze... Ja, oké, ik zei daarnet zei ik dus van als je veel eet, gaan ze groeien. Maar hier staat er dus minder junkfood eten. Dus als je veel junkfood eet, gaan ze niet groeien. That's why I have small boobs, guys. Stop dus met donuts eten in je. Blijf maar donuts eten. Over donuts gesproken, staat daarin. Anyway, dat zijn dus eigenlijk gewoon een paar tips dat ik op internet heb gevonden. Kloppen ze? Ik weet het niet. Je kunt ze een keer proberen en als het werkt, laat het mij zeker weten. Ik denk ook wel dat ze alleen maar werken op lange termijn. Dus niet als je het één keer probeert dat gaat werken bijvoorbeeld, maar echt op lange termijn dat je dat moet blijven doen. Over een lange periode, waarschijnlijk helpt die tips niet. Dus hou gewoon over naar het moraal van het verhaal. Aanvaard uzelf, of dat je zijt. Hey, issues over je titten? Oké, ik ook. Ik heb er issues over. Ik vind ze te klein. Ik zou ze gerust 2 maten groter willen. Maar moet je daarom triestig zijn? Nee, er zijn andere dingen die misschien super mooi zijn aan u. Waardoor dan de mensen niet letten op je borsten. En dan nog, moeten zij u mooi vinden omwille van uw borsten? Nee. Wil je grotere borsten voor uw jong? Niet doen, meid. Zeg gewoon blij met hoe dat je zijt. Kom aan. Je moet het voor uzelf doen. Hij moet blij zijn met jezelf. Ik ga weer een speech geven, nee. Nee, echt waar. Zij blij met jezelf. Kleine borsten, 10 jaar. Je bent nog altijd een prachtig mens. Iedereen is mooi op zijn eigen manier. Je moet gewoon blij zijn met hoe dat je bent. Niemand is perfect. En sowieso heb je iets anders aan u dat prachtig is. En natuurlijk, ja, als je echt te triestig bent over je borsten, er bestaat genoeg oplossingen. Like bijvoorbeeld push-up BH's. En aan de jongens die nu kijken en die gaan zeggen van, oh nee, kijk meisjes, zo'n leugenaars dat ze zijn. Ja, hou je bek. Haal eerst die sok uit je onderbroek. Hou je steroïden spuiten weg. En ga dan praten, oké? Dus ja, dat was dan eigenlijk. Hopelijk heb je iets eraan gehad. Waarschijnlijk echt niet. Wat kun je allemaal doen? Volg mij op Instagram voor foto's te zien met mijn kleine borsten. Voeg mij toe op Snapchat, want dat is ook altijd kapot leuk. Zeker nu dat mijn nieuwe gsm heb. iPhone 6s 128 GB. Haha, kapot leuk. Mijn links staan hieronder. Volg mij op Twitter. Like mijn Facebookpagina. Ik plaats daar al jullie foto's op. De andere links staan hier ook onder. Zeker abonneren. Mijn naam komt erin voor. Haha, kapot lachen. Like de video. En als je de video liked, ga je 2 kutmaten grotere borsten krijgen. Dus zeker doen. Ah ja, oké, dat wil ik gewoon nog zeggen. Ja, totdat ik er weer zie, met of zonder een push-up BH. Maakt allemaal niet uit. Ik zie er allemaal even heren. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.